Wat is het verschil tussen I never heard from them en I never heard of them? Hoewel deze zinnen bijna hetzelfde klinken, betekenen ze iets heel anders. Laat ik het even uitleggen. I never heard from them betekent dat je geen reactie of bericht van iemand hebt ontvangen. Bijvoorbeeld, I sent the proposal last week, but I never heard from them. I never heard of them betekent dat je nog nooit van iemand of iets hebt gehoord. Bijvoorbeeld, who is the new supplier? I never heard of them. Let ook op de toon. In zakelijke communicatie is het vaak beleefder om te zeggen I haven't heard from them yet. Dit klinkt minder direct en zachter. I'm not familiar with them. Dit klinkt professioneler dan I never heard of them. Dit was weer een tip van de Business English Trainer.